Aan u, die ik heb bemind om het water van uw ogen, fontein die zindert in de zonne van den smart, gij die het martelen kent van het dorre mededogen en het hunkeren naar de liefde in hoogmoed uitgetart. Aan u, die ik heb bemind om het vlammen van uw handen, o vleien om het vlees dat als een beek vervliet, o rijken van het gebed dat slechts in de eild kan branden, o wegen in den schoot die in het leven wepel liet. Aan u, die ik heb bemind om de urne van uw lenden, te zuchtend vol helaas of al te huilend ijl, om uw leen die het leeg bedrog der reizen kenden, om uw borst die leed de pijn van voedend heil. Aan u vooral, die buiten zelf misleiden, uw star vermogen mat aan de eigen onroerbaarheid. Schoonste, terwijl ge zelfs om schoonheid niet zat lijden. Hoogste, terwijl ge zelfs uzelve onrijkbaar zijt. Veelvuldige, die ik bang voor hopen en verlangen wou steunen als een man en troosten als een kind. Aan u, de vrouw, het geheim van deze verzwegen zangen, gij die ik beminde, gij die mij niet hebt bemind.